Dan loop je dok in en dan zie je een heel groot eiland voor je liggen. En dan vergelijk je met jezelf. Dus dat gewoon echt zo immens groot. Dat is gewoon ja, heel mooi om te zien. Wij doen eigenlijk alles wat met de offshore te maken heeft. We maken grote onderdelen voor de offshore, we maken kleine onderdelen. Ik ben ijzerwerker, dat is heel veelzijdig. Dat is lassen, dat is branden, nou, dat is metaal bewerken. Je werkt altijd met z'n tweeën en dan ga je met z'n tweeën daar naartoe. 'S Ochtends krijg je instructies en dan ga je opmeten, tekenen en dan uiteindelijk komt het erin te zitten. Als je ochtenddienst hebt, dan begin je om 6:45 tot 4:15. En dan als je avonddienst hebt, begin je om 3:30 tot 12:00. En dat is om de week. Dus de ene week heb je ochtend en de volgende week heb je avond. Ik denk dat je wel een beetje doorzettingsvermogen moet hebben. En ja, je moet handig zijn. Je moet een beetje inzicht hebben in de dingen. En ja, je hoeft niet sterk te zijn, je ziet het. Ik ben zelf ook niet groot. Maar je moet gewoon een beetje met je handen kennen werken en een beetje inzicht hebben. Ik denk dat dat het voornaamste is. Ik heb buiten de leerschool om nog een lascursus gevolgd, extra, toen ik nog op de leerschool zat. En ik ben nu bezig met een tekeningleescursus. Dat is tekeningen leren begrijpen. En ja, ik zou zelf nog MTS willen doen, maar daar moet ik nog even een paar jaartjes mee wachten vanwege praktijkervaring. En ja, dan kom je al een heel eind. Je bent met allerlei nationaliteiten aan het werk. En dat is ook wel weer heel apart, moet ik zeggen. Soms kun je elkaar niet verstaan, Engelstalig. Dus je moet wel Engelstalig spreken, wil je met elkaar kunnen werken. Ik ben trots op mijn werk als alles gewoon in één keer goed verlopen is. Dat er geen fouten zijn gemaakt, dat je met elkaar veilig hebt gewerkt. En je bent lekker bezig geweest. Je hebt gewoon goed gepresteerd met z'n allen.